Goedenavond, dit is Zeeland Nu met een kort overzicht van het Zeeuwse nieuws van deze zondag. De supermarkt van Vrouwenpolder mag na 15 jaar wachten verhuizen naar een nieuw te bouwen pand op een weiland 100 meter verderop. Klanten en omwonenden zijn benieuwd. Nou, ik hou op zich niet zoveel tegen die supermarkt, maar ik vraag me af. Ik kan hier mijn auto nog altijd zetten. Ik denk dat ik die op een duur aan de andere kant van het dorp moet zetten natuurlijk, want ik kan hier nooit meer parkeren straks. Ik vind het wel een goed idee, ja. Dan zijn we een beetje af van de vrachtwagens die de hele tijd hier naartoe komen om alle spullen te brengen. Zo moet de nieuwe supermarkt eruit gaan zien. Hij krijgt het uiterlijk van een boerenschuur en wordt groter, zodat er ruimte is voor andere winkels, zoals een drogist. Maar ook het cateringbedrijf van de supermarktondernemer had meer ruimte nodig. Hij wil met het nieuwe pand een hoop verbeteren. Nou, betere bereikbaarheid, ook meer assortiment kan hervoeren. We zitten hier heel beperkt in deze ruimte. We kunnen ook niet uitbreiden hier zo. En ja, straks hebben we een mooie locatie en we ontlasten het dorp ook enorm natuurlijk met verkeer. En dat is natuurlijk een van de mooie pluspunten die je erbij hebt natuurlijk. In maart 2026 moet de nieuwe supermarkt opengaan. De gemeente Rijmerswaal heeft sinds een half jaar een buurtwerker voor Kruiningen en Ierseke. Een succes, want Jan-Willem de Koning loste burenruzies op en bracht inwoners in contact met de gemeente. Een buurtwerker probeert cohesie te creëren in de dorpen, te luisteren naar de minder goede dingen, maar ook naar de positieve dingen die in een wijk of in een straat gaande zijn, wetende dat de buurtbemiddeling soms eens ingeschakeld moet worden. Maar het is niet alleen kommer en kwel. Jan-Willem wil ook zorgen dat mensen makkelijker met elkaar in contact komen. Dus ik ben aan de slag gegaan met een buurtsoepje. Als ik dan zie wat er op afkomt, dat ik bijna een 55, 60-tal mensen het huis uit krijgt om daar heerlijk van een gratis kopje soep gebruik te maken. Ja, dat is ook een geweldig succes, vind ik zelf. Of het nou gaat om onenigheid over een parkeerplek of een muurtje, Jan-Willem gaat met mensen in gesprek. Zijn vrienden noemen hem wel eens de rijdende rechter van Rijmerswaal. Ik kom wel zoveel diverse dingen tegen dat het soms wel eens voelt als rijdende rechter. En uiteindelijk, ja, als het lastig is om met elkaar het gesprek aan te gaan, waarom dan niet via iemand die er open voor staat, die geen oordeel heeft en luistert naar wat men te vermelden heeft. Terwijl de meeste mensen bij een kerkbezoek naar beelden of glas in loodramen kijken, kijkt kunstenaar Paul Parre juist naar de grond. Hier in de Sint-Baafskerk in Aardenburg wordt hij geïnspireerd door de grafstenen. Dit is goed om te kunnen frotteren. Ik weet wel dat er niemand meer onder ligt, want het is allemaal geruimd. Maar het heeft toch een historische betekenis. Daarom vind ik het heel leuk om hier te zijn. Zodra Parre een interessante steen ziet, legt hij er een soort krantenpapier overheen en begint dan te wrijven met grafiet. Die techniek heet frotteren. Ogenschijnlijk kon je niet zien wat hier staat. Maar nou ga frotteren, nu komt er wel een verduidelijking naar boven toe met tekst die je kunt lezen. Dat deden wij als kind met guldens en kwartjes. We hebben net een steen bekeken en als je ervoor staat zie je niks. Maar begin je te frotten, heet dat hè? Dan is het zo duidelijk en zo, ja, heel erg mooi, heel erg mooi. De kunstwerken die Parre maakt zijn nog 2 maanden te zien in de Sint-Baafskerk. Bijna 200 zwemmers sprongen vandaag in het kanaal door Walcheren voor de 52e editie van de kanaalrace. Veel familie en vrienden komen aanmoedigen. Zo ook de 90-jarige Beb, die weet hoe het is om in het kanaal te zwemmen. Ja, zeker. Daar heb ik een keer over gezwommen, dat was 60 meter. Ik denk, nou, dat doe ik nooit meer, dat is veel te ver. Maar haar kleindochter draait daar haar hand niet voor om. Van Zeeland sta ik nu eerst in het Zeelandbekerklassement. Dus als ik de eerste Zeeuw finish straks, dan heb ik die gewonnen. En of Kirsten ook wint, zie je straks in Omroep Zeeland Sport, want daar is een verslag van de kanaalrace te zien. Gisteravond kregen we in een korte tijd te maken met onweersbuien en windstoten wat prachtige plaatjes zoals deze opleverden. Vanochtend was de rust weer teruggekeerd en was er een afwisseling tussen zon en wolken te zien met maximumtemperaturen van 19 tot 21 graden.
Rond de middag nam de bewolking weer wat toe en hadden we te maken met een matige wind vanuit het zuiden. Met aan de kust een vrij krachtige wind en windstoten. Vanavond en vannacht blijft het bewolkt en zullen de temperaturen gaan dalen naar zo'n 15 à 16 graden. Vannacht zal er ook hier en daar wat regen gaan vallen. Voor morgen wordt het wisselend bewolkt met af en toe regen en maximumtemperaturen van rond de 19 graden. Ook staat er een vrij krachtige wind vanuit het noordwesten. Later in de avond blijft het bewolkt en kan er hier en daar een regenbui vallen. Dan het weer voor volgende week. We krijgen van alles voorbij, van wolken tot zon en regen. Ook gaan we volgende week ten opzichte van nu flink wat inleveren van de temperatuur, met maximumtemperaturen richting de 15 graden. En tot zover dit korte nieuws en ook het korte weerbericht. Meer nieuws op onze site, op onze app en ook onze social media kanalen. Nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.